Bedrijfsleven helpt Benden van het Strand om de Oosterschelde schoner te maken. Dat is een leuke groep mensen die goede dingen doen. Die helpen de Oosterschelde plastic en andere vervuiling van het strand te halen. Die jongens doen goed werk en dat vinden wij leuk. En verder in deze Zeeland nu. Provincie wil eigen apparaten plaatsen. En vriend en vijand over vertrekkend burgemeester. Goedenavond. In de Oosterschelde drijft veel plastic afval van bedrijven. Slecht voor het milieu natuurlijk. Maar wie ruimt dat dan op? En vooral ook wie betaalt dat? Daar is nu een oplossing voor. Meerdere bedrijven rondom de Oosterschelde, zoals oesterbedrijven en kwekerij Kingfish, trekken nu de portemonnee. Op die manier kunnen vrijwilligers van de Benden van het Strand het water van de Oosterschelde nog beter schoonmaken. Trots op jullie nieuwe aanwinst? Heel erg trots. Ja, super. Waanzinnig. We gaan het doen gewoon. De Vries wilde graag een nieuwe stap maken in het schoonhouden van de Oosterschelde. Hij is daarom op zoek gegaan naar een sponsor en heeft contact gezocht met Kingfish. We hebben overlegd over wat er allemaal toevallig allemaal in het water is gevallen door een hele berg bedrijven. En dat ik dat wel wil opruimen als hun dan beloven om het een beetje schoner te gaan houden. Ja, en die samenwerking was heel erg snel gewoon. Het bedrijf hoefde niet lang na te denken over het voorstel en heeft de nieuwe boot van de Bende in zijn geheel gesponsord. Dat is een leuke groep mensen die goede dingen doen. Die helpen de Oosterschelde plastic en andere vervuiling van het strand te halen. Die jongens doen goed werk en dat vinden wij leuk. De reden dat de Vries Kingfish heeft benaderd ligt aan het feit dat er 2 jaar geleden per ongeluk een grote hoeveelheid plastic filters in de Oosterschelde is beland. De jongens van de Benden van het Strand vinden helaas nog steeds wat van die ringetjes. En dat vinden wij zelf ook als wij één keer in de 3 maanden zoiets een clean-up doen. Dus zij helpen om die laatste ringetjes te verwijderen. Dus ja, dat is een goede zaak voor ons. De boot wordt ingezet om vanaf het water de oevers te controleren. Maar ook om met behulp van een groot net allerlei plastic uit de Oosterschelde te vissen. Dan gaan we elke week varen, eens kijken wat we ophalen. En dat moet na een jaar dan een stuk minder zijn als iedereen belooft beter zijn best te gaan doen. Ook de oestersector krijgt regelmatig het verwijt dat zij de Oosterschelde vervuilen met plastic. Reden voor de Nederlandse Oestervereniging om ook een duit in het zakje te doen. Dat hebben we dus gedaan omdat die Bende zich ook inzet om ook die Oosterschelde schoon te houden. En zij maken dan een deel schoon, dat is meer aan de kant van de Noordzee. En dan hebben we ook nog iemand zelf die we inzetten en die we inhuren en die de andere kant, aan de kant van de Oesterdam schoonhoudt. En zo wordt heel de Oosterschelde een stukje schoner. En daar heeft iedereen baat bij. Wij gebruiken water van de Oosterschelde. Dat is natuurlijk uiteraard in ons eigen belang dat de Oosterschelde erg schoon is. Wij reinigen al ons water als het weer teruggaat. Dus ja, wij vinden het heel belangrijk dat die Oosterschelde schoon is op alle manieren. Zeg maar. Dus dat is voor ons het levensbloed. Zeg maar. Dat is voor alles belangrijk, maar natuurlijk in eerste instantie voor de hele ecologie in dat gebied. Maar ook omdat wij erin produceren. Wij kweken onze oesters daar, dus voor ons is het ook belangrijk dat die schoon en gezond blijft. Het is de bedoeling dat de boot 1 keer per week gaat varen, maar daar heb je wel een vaarbewijs voor nodig. En daar wordt hard aan gewerkt. Ja, bijna. Daar ben je mee bezig? Ja, ik ben de eerste keer gezakt. Ik moet nog een keertje op, maar er zijn er al een paar die wel geslaagd zijn. We hebben al de cursus gedaan, dus kom goed. Het is inmiddels een vertrouwd beeld het uitzetten van glasaaltjes, oftewel kleine palingjes, in de Zeeuwse wateren om de palingstand op het gewenste niveau te krijgen. Ook vandaag zijn er weer ruim 1 miljoen van deze glasaaltjes uitgezet in het Veerse Meer. De palingjes groeien op in onze provincie. Wanneer ze groot zijn, trekken ze naar de Sargassozee bij Amerika om zich daarvoor te planten. De jonge glasaaltjes komen daarna weer naar hier. Na jaren van strenge maatregelen en het uitzetten van de aaltjes gaat het nu weer goed met de paling. De wetenschap die denkt dat er ongeveer 1,4 miljard jonge palingen elk jaar vanuit de Sargassozee aankomt aan de Europese kust. En wij zetten er 1 miljoen van uit. Ja, dan kan je wel stellen dat er eigenlijk wel paling verbonden is. Ja. Het uitzetten van de glasaaltjes zou dus over een paar jaar niet meer nodig moeten zijn. Als dat punt bereikt is, dat bepaalt de wetenschap. Maar dan zoeken wij een andere hobby, want dan gaan we zeilen of zo.
De provincie gaat onderzoeken of ze zelf extra flitspalen kan neerzetten, hebben provinciebestuurders vandaag bekendgemaakt. Ze vinden dat er nu te weinig flitspalen in Zeeland staan, terwijl er relatief nog veel ongelukken en verkeersslachtoffers zijn. De provincie kaartte de kwestie al aan bij het Openbaar Ministerie, maar kreeg daar 0 op request. Vandaar dat ze nu zelf gaat kijken wat er mogelijk is. Biologische boer Alex van Hotegem uit Kruiningen is het zo beu. Netbeheerder Tennet veroorzaakt keer op keer schade aan zijn land tijdens werkzaamheden. En daarom heeft hij Tennet de toegang tot zijn land ontzegd. Want zijn biologische teelt komt er namelijk door in gevaar. Het is niet voor het eerst dat Van Hotegem ruzie heeft met Tennet. De kwestie speelt al zo'n 10 jaar en iedere keer als er werkzaamheden worden uitgevoerd op zijn land, loopt hij groot risico. Op het moment dat er contaminatie gevonden wordt in mijn gewas, is het niet meer geschikt voor biologisch. En dat kost klauwen met geld. Tennet moet nu dus weer op zijn land zijn en Van Hotegem is echt bang dat zijn biologische teelt gevaar loopt. Weer dat idiote idee dat ze dan hebben, arrogante idee, dat ze daarmee wegkomen. En ze komen ermee weg. En dus schreef hij een brief aan Tennet waarin hij schrijft dat ze niet meer welkom zijn op zijn land. Ja, ik ben ten einde raad. Ik zie geen middelen meer waarmee ik op een of andere manier Tennet kan bewegen op een normale manier om te gaan met de belangen van andere mensen. Volgens Van Hotegem mag Tennet juridisch gezien werkzaamheden uitvoeren op zijn land. En wat hij doet als Tennet straks toch voor de deur staat? Ik hou het gewoon even geheim. Maar misschien doe ik wel heel gek. Ik weet het niet. Moet ik dan denken aan een woedeuitbarsting? Het zou zomaar kunnen. Ik ben ten einde raad. Hè. Ik meen dat serieus. En we hebben uiteraard Tennet zelf ook om een reactie gevraagd. En het bedrijf laat weten dat aanstaande donderdag een gesprek gepland staat met Van Hotegem. En ze hopen samen tot een oplossing te komen. Als je medicijnen over hebt, spoel ze dan niet door de gootsteen of toilet, maar breng ze terug naar de apotheek. Deze dringende oproep komt van het Zeeuwse waterschap Scheldestromen. Volgens Scheldestromen komen medicijnen nu nog te vaak in het riool terecht. Maar deze medicijnresten zijn schadelijk voor het milieu. En ze zorgen ook voor problemen bij het maken van drinkwater. Een stille diplomaat, een verbinder achter de schermen. Een mensenmens, zegt hij zelf. Harald Bergman, de burgemeester van Middelburg, neemt morgenavond afscheid van de gemeente Middelburg en van haar inwoners. Maar hoe was Bergman nou eigenlijk als burgemeester? Ik vond het een sympathieke en toegankelijke burgemeester. Altijd in voor een praatje en ook altijd groeten. En ja, als je me een vraag stelde of het nou online was of op straat, dan gaf hij ook altijd antwoord. En prima, ja. Harold Bergman was bijna 12 jaar burgemeester van Middelburg. Een VVD'er, net als zijn voorganger Koos Schouwenaar, maar met een andere bestuurstijl. Koos Schouwenaar was een man, dat was echt een type straatvechter. Die stond voor zijn stad, zijn Middelburg. Heeft hij ook een lange tijd burgemeester geweest natuurlijk. Harold was niet iemand die op de voorgrond echt aan het vechten was. Maar Harold was wel iemand die heel betrokken was bij Middelburg. Maar hij deed het dan vaak als verbinder. Als een diplomaat op de achtergrond. Probeerde partijen bij elkaar te brengen. En heeft op die manier ook heel veel voor Middelburg kunnen betekenen. Maar zoals dat gaat, er is ook altijd kritiek. Als persoon een hele fijne man. Ik heb alleen als voorzitter van de ondernemersvereniging veel met de ondernemers te maken gehad. En we vonden hem in corona wel wat afwezig. We hadden hem graag wat meer gezien. Hij heeft wel de opdracht bij de wethouders neergelegd. Die kwamen wel. Maar ik vind als burgervader dat je dan ook je rol moet vervullen. Bergman was niet alleen burgemeester van Middelburg, maar ook wijkwethouder van Arnhem-Muiden. Ja, we nemen afscheid van een hele stille diplomaat. We hebben regelmatig bewonersavonden gehad. Ook voor de dorpsvereniging Kleverskerken. Dan gaf hij de voorkeur aan om niet aan de voorkant te zitten, op de eerste rij, maar tussen de mensen in. Dat mensen informeel vragen om kunnen stellen. Maar hij was ook prominent aanwezig als er problemen waren. Bijvoorbeeld het sluiten van drugspanden. Zonder pardon, en Arnhem-Muiden werd gelijk gesloten. Ja, dan toon je daadkracht. In 2018 kreeg een verbod van Bergman landelijke aandacht. De rechter had motorclub Satudara aangemerkt als criminele organisatie en verboden. Burgemeester Bergman besloot toen dat leden van de motorclub niet herkenbaar met hun logo mochten meerijden in een benefiet motorrit voor de Molukken. Ja, dat werd hem door heel veel mensen niet in dank afgenomen. Maar was misschien juridisch gezien wel terecht? Nou ja, daar kan ik niet zo goed uitspraak over doen. Maar uiteindelijk heeft het er wel toe geleid dat het feest nu in de buitenwijk wordt gevierd. En iedereen er eigenlijk heel tevreden over is. Dus achteraf was het zo slecht nog niet, denk ik.
Harold Bergman was niet alleen lokaal actief, maar ook landelijk en internationaal. Dit om Middelburg op de kaart te zetten als stad van mensenrechten. Dus hij heeft internationaal veel gedaan over hoe doe je dat nou als gemeente ook echt mensenrechten in de praktijk brengen. Echt een groot internationaal netwerk. Maar ook lokaal in allerlei discussies over vluchtelingen, over het slavernijverleden. Steeds dat mensenrechtenperspectief meegenomen. Op persoonlijk vlak maakte Bergman ook veel mee in Middelburg. Hij scheidde van zijn vrouw en in 2017 raakte hij tijdens een bijeenkomst urenlang buiten bewustzijn en werd zelfs een nacht opgenomen in het ziekenhuis. Hij besloot wat meer balans te zoeken en een oude hobby op te pakken: paardrijden. Ik had ook kunnen gaan hardrennen of gaan fietsen, dus dat had ook gekund. Maar toen dacht ik, dan vind ik paardrijden wel het mooiste wat je kan doen. 6 maart neemt Harold Bergman afscheid van Middelburg. Op 13 maart wordt hij geïnstalleerd als burgemeester van Schiedam. Het was vandaag een bewolkte dag in Zeeland met wat verspreide buien, zoals hier in Goes. Het werd uiteindelijk vandaag zo'n 8 à 9 graden in onze provincie. En langzaam maar zeker wordt het beter. Ja, we gaan een paar drogere dagen tegemoet en de temperatuur die kruipt ook iets op. Een beetje lenteweer dus op komst. En tot zover deze Zeeland Nu. Ik wens u nog een fijne avond en heel graag tot morgen.